De Admiraliteitsdagen, de tarriedingen binnen in volle gong. En ik sta hier nu in de pop-up store in Hartje Dokkum. Hier hebben we de polo's, het bierke, het petje. En ondertussen binnen ze hier in de binnenstad echt druk wandelen met de tarriedingen. We staan hier op de Ziel bij het hartje van de muziek. Hierachter ben ze al druk bezig met het opbouwen. Maar ook de activiteitencommissie is al druk bezig. En ik sta hier met Matten Lutger Science van de activiteitencommissie. Sneun binnen ze eigenlijk al losgingen met de challenge van de Admiraal. Hoe is dat een beetje verroen? Ja, dat is prachtig verroen. We gaan samen met onze sportaanbieders die het al vrijwilligers en onze groep vrijwilligers hebben wij een heel mooi evenement elzet. We hebben er prachtig waar bij. En ja, de meesten kwamen al, de sporters kwamen al in mijn smile hoe de finish. Ja, daar doen we het voor. De challenge of de Admiraal, dat wie eigenlijk de opening van de activiteiten. Wat zit er verder deze week nog op de planning? Nou, voor ons lijkt vooral de focus op de sneun en de snijn. Dan hebben we op de Oostersingel, die hebben we dan helemaal ingericht met containers, een soort container city maken we ervan. Met al die leuke activiteiten voor bijen en volwassenen. En we gaan ook door de stad heen op de Breedstraat en op de markt hebben we nog activiteiten staan. Genoeg het wand dus. En de activiteitencommissie, hoe is daar eigenlijk ooit bij gaan? Wat is daar nou zo leuk aan? Nou, ik ben begonnen als vrijwilliger. Ze dan even helpen met opbrengen en dat soort dingen. Dan gaan ze me op een gegeven moment erbij vragen. En het leuke is, je bent met een jonge man. Maar je zet met een jonge man in een weekend zet je een heel evenement deel. Maar je bent net alleen met die jonge man. Je bent met de hele Admiraliteitsdagen. We zijn met snel zetten weer een evenement in Dokkum deel. In een van de mooiste steden van Friesland is mij vrijgest. En omdat mijn snel zaten er aan, dat is prachtig. Ja, genoeg het wand dus. Is er echt nog iets wat voor sneun of snijn gebeuren? Maar dat stinkt van, nou, daar moeten we nog wel even onder de bak. Nou, als je onze focus leidt vooral een beetje op de Oostersingel, nou ja, de containers met even te plakken, de straten met leegwijzen, er moet geen auto staan. Dus ja, er zijn allerlei van dat soort regeldinkjes, dat moet allemaal prettig gebeuren, jawel. En is er dan echt stiekem een activiteit waar nou eigenlijk het meeste zin in hast? Nee, net specifiek in je activiteit. Wat ik zei, het is een weekend vol met activiteiten, vol met leuke dingen. En ja, het is gewoon hartstikke leuk om dit te organiseren. Snap ik. Ik wil je me protte succes wensen. Dankjewel. De hele week meer nice van u Dokkum en updates over de Admiraliteitsdagen. Ik zou zeggen, sjogmoon weer.